Er viel nog iets op. Ja, nou, bij GroenLinks Partij van de Arbeid, daar viel iets op. Wat er namelijk gekeken wordt, je kan natuurlijk zien nu per persoon hoeveel voorkeursstemmen iemand gekregen heeft. En dan valt op dat van alle gekozen fractievoorzitters Frans Timmermans het laagste aandeel voorkeursstemmen had. Echt een veel fors lager percentage dan zijn collega's. En dat doet meteen binnen die partij wat mastodonten. Die hoor je langzaam een beetje morren op de achtergrond. Lutz Jacobi had ook al een brief geschreven van ja, ga nou eens kijken, is die samenwerking met GroenLinks vanuit de Partij van de Arbeid bekeken nou wel de beste optie? Hmm. Ook vanwege de uitslag, waar heeft men op deze partij gestemd? En dan zie je dat op plekken in Nederland waar de inkomens wat hoger liggen, daar is op GroenLinks Partij van de Arbeid gestemd. Maar op plekken waar de inkomens wat lager liggen, waar vroeger de sociaaldemocraten oppermachtig waren, ja, daar is bijvoorbeeld de PVV nu de grootste geworden. En dus ontstaat er langzaam wat gemor binnen die partij. Moeten we wel zo verder? En vanmorgen had ik Hans Spekman op de radio in jouw programma waar ik af en toe mag invallen. En die zegt, ja, dat gemor, dat moet eigenlijk wel onderhand een beetje herrie worden binnen die partij. Er moet meer herrie komen. Ik vond eerlijk gezegd de brief van de twee voorzitters, die als persoon aardig zijn, maar die vond ik stuitend zelfgenoegzaam. Die vond ik niet goed. Er was ook een sessie geweest om met de leden in het gesprek aan te gaan van GroenLinks en PvdA. En dat was dan via YouTube-filmpjes. En er mochten vragen gesteld worden. Ja, dat is Noord-Koreaans. Er is een selectie heeft plaatsgevonden van de vragen. Het is geen ledenraad. Er is geen gevecht vindt er plaats. Dus je zoekt ook niet de moeilijkheid op. En die moeten we wel gaan opzoeken als links. Want we hebben het als links, als totaal, echt beroerd gedaan. Dus ik ben blij met 8 zetels winst, maar het stelt helemaal niks voor. Mevrouw Verbeet, vindt u dat ook? Nou, die vraag had ik niet zien. Natuurlijk wel. Maar, nou ja, het is natuurlijk. We hadden gehoopt niet vooral bij elkaar zetels weg te snoepen. Maar inderdaad, zeker mijn grote wens was dat wij kiezers die ooit naar de LPF, later naar de PVV gegaan zijn, dat die zich toch weer thuis zouden voelen bij de combinatie Partij van de Arbeid GroenLinks. Dus u deelt de kritiek van Spekman, oud-partijvoorzitter? Nou, ik zie wel. Ja, ik vind. Ja, dat laat ik dat maar eerlijk zeggen, dat ik daar meer wel in kan vinden. Ja. Nou, is er komen